leek een droom die nacht. Dit had ik niet verwacht. Ze keek me aan en zei: wanneer is dit voorbij? Nou, 5 minuutjes nog. Ja, ik ben hier bij het concert van Jelmer en Friends. En ik zit hier bij Jelmer. En ja, hoe best het bekomen om dit concert te organiseren? Ja? Nou, ik heb eigenlijk het zelf net georganiseerd. Maar natuurlijk de administrateit daar zelf. En nou, dat is voor mij een fantastisch initiatief als Dokkumer om eigenlijk een van de grootste Nederlandse artiesten hier te ontvangen in Dokkum. Nou, door het nog dat jongen horen, maar waar ga je al jongen op dit podium staan? Nou, hij krijgt Wesley Kleinhoorn. Die had in 2010 een Popstars won. En die had samen met Monique Smit nou naar je plaat uit. Wat echt in het land te gek is. We hebben Pascal Redeker hoorn. Pascal Redeker die is zanger van in Amsterdam, bij Bolle Jan. En misschien wel een van de bekendste cafés van Amsterdam. En Tamara Tol uit Volendam is nou bezig. En ik sluit zo meteen af. Ja, want vorige is het eerst op het hoofdpodium. Is dit nou leuk, of leuker of wat is nou het mooier? Dat lijkt het mij. Het mooiste antwoord is om in Dokkum sowieso te spelen. Dus waar het dan is op een groot podium of hier, ik vind alles mooi om te doen. En zeker mooi meer waar we rond te komen in Dokkum. Ja, want de sister nog krijgt even rustig, maar krijgt weer je smoordrok, want ze staan in de regen van handtekening. Ja, dat is wel even een dingetje, maar ja, dat is leuk. Als je meestal daarmee kunnen vermijden, ja, dan dat is fantastisch, dat is leuk. En hoe lang best al ontzong podium? Echt als betelartiest, om het samen te zeggen, nou 3 jaar. Ja. En welke noemen ze staan nog even? Jongen Tamara Tol is kwartier achter uitzong en dan is door de jongen afsluit. Ja, ik doe nog wat wel toepasselijk met André Hazes, hè. Die komt hier jong natuurlijk. Weliswaar op het orenpodium, maar dat zong ik nog. Ik doe wat nummers van Jan Smit en mijn eigen single doe ik. Als jij maar met me danst. Ja, dank u wel. Succes nog helemaal met die laatste nummers en ontnoren keer. Ja, graag die en ik zal het podium maar op. Jo, bedankt.